Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht onderzoek FMA, veel drank achter het stuur. Dat blijkt uit een onderzoek van Fundación para Manejo de Adicción. Dat is de organisatie die zich bezighoudt met de bestrijding van verslaving, met hulp aan mensen die verslaafd zijn, onder meer aan alcohol en drugs. En uit het onderzoek blijkt dat meer dan de helft van de ondervraagde Curaçaoënaars ooit onder invloed van alcohol reed. 1 op de 10 uit die groep raakte betrokken bij een ongeval. Ook het gebruik onder jongeren springt in het oog. Ruim 80% van de deelnemers jonger dan 21 jaar gebruikte ooit verslavende middelen. De enquête was online en het telde bijna 400 deelnemers, meer vrouwen dan mannen. En FMA benadrukt dat de peiling niet representatief is voor heel Curaçao, maar wel trends en risico in kaart brengt. En de verkeersveiligheid baart de meeste zorgen, juist omdat voor veel mensen het rijden met alcohol op kennelijk gewoon is. En daarnaast was ook nog een interessante uitkomst dat de jongeren toch wel heel makkelijk naar verslavende middelen gebruiken. FMA hoopt dat het onderzoek wordt gebruikt om een gezondheidsbeleid uit te voeren, handhaving en bewustwordingscampagnes. GSH betaalt lening veel sneller terug. Dat is goed nieuws. De Giro Settlement Holding, dat is de organisatie die in de plaats is gekomen van de Girobank. En dan vooral als belangrijk doel heeft om de terugbetaling van de borgstelling te regelen. Die heeft goed nieuws, want er is 170 miljoen gulden aan Curaçao gegeven in maart 2021 in het kader van de afwikkeling van het faillissement. Daarvoor moest een deel worden terugbetaald via Giro. Er was een periode van bijna 15 jaar voor gepland, maar het geld wordt veel sneller terugbetaald. Eind juli 2025 was er al 33 miljoen gulden terugbetaald en dat is bijna 2,5 keer zoveel als het jaarlijks geplande bedrag. Nu rest er nog ongeveer 20 miljoen gulden en dat betekent dat de borgstelling al binnen uiterlijk 6 jaar kan worden afgelost in plaats van de oorspronkelijke geplande 15 jaar. En dat is voor Curaçao goed nieuws. FKP-huurders betalen geen huur. Het kwam naar voren tijdens een zitting van de FKP voor de rechter over wanbetalers. Er zijn veel conflicten met wanbetalers, maar als je de cijfers op een rij zet, is het schrikbarend. FKP, Fundación Casa Popular, beschikt over 5000 huurwoningen. Er staan 8000 mensen op de wachtlijst en van de 5000 huurders betaalt ongeveer de helft niet zoals het hoort. En voor de rechtbank kwam ook naar voren dat daar iets aan moet worden gedaan, want de rechtbank is van mening dat als de FKP blijft nalaten om wanbetalers uit te zetten, men kan spreken van een situatie waarin de deur wijd open staat voor misbruik. Dus het is volgens de rechtbank onaanvaardbaar dat 2500 huurders niet goed betalen, terwijl 8000 mensen wachten op een woning. De rechter noemde het onrechtvaardig tegenover degenen die wel hun best doen om een huur te betalen, dat FKP niets onderneemt tegen degenen die dat niet doen. Politie ziet toename van diefstal pick-ups. Het team van het Korps Politie Curaçao dat voertuigdiefstallen onderzoekt heeft gemerkt dat er de laatste tijd meer vrachtwagens worden gestolen, zoals pick-ups, bestelwagens, trailers en caddies. En ondernemers en particuliere eigenaren met deze voertuigen worden opgeroepen om extra voorzichtig te zijn. Met het einde van het jaar in zicht, zo stelt de politie, is er een risico dat criminelen deze voertuigen stelen om ze te gebruiken bij inbraken of voor het vervoeren van waardevolle spullen. Daarom laat de politie weten, zorg voor goede beveiliging van uw voertuig en parkeer ze op een plek met cameratoezicht en goede verlichting. Gestolen Sea-Doo teruggevonden. In het weekend werd er een Sea-Doo, een waterscooter, gevonden in de Mondi van Santa Catarina. Alles wijst erop dat het om een gestolen waterscooter gaat. Die is gestript. Het motorblok is helemaal verdwenen en ook andere onderdelen van het Sea-Doo zijn weggehaald. En het is niet gebruikelijk dat dergelijke vaartuigen worden gestolen en worden geschript. Maar de Sea-Doo die nu gevonden is teruggevonden in de Mondi van Santa Catarina.
ongeluk op de Caracasbaai en er waren ook meer ongelukken afgelopen weekend. Gisteren op de Caracasbaai, ter hoogte van de winkel Op is Op, kwam een SUV in botsing met een motorrijder. En de krant meldt dat de chauffeur van de SUV niet had opgelet. De motorrijder is gewond geraakt aan zijn benen en aan zijn heup en moest met een ambulance naar het CMC worden gebracht. En zaterdagavond is een vrouw aangereden op de Rooseveltweg ter hoogte van de Hato-grotten. De politie kreeg een melding en toen ze kwamen kijken zagen ze een bewusteloze vrouw op de weg met een grote wond aan haar voorhoofd en een gezwollen oog. De vrouw lijkt de weg te hebben overgestoken zonder goed op te letten en de chauffeur kon er volgens de politie, zo blijkt uit het eerste onderzoek, niks aan doen en raakte de vrouw die daarna naar de spoedeisende hulp van het CMC moest worden gebracht. Centrale Bank start nieuwe enquête. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten start een nieuwe ronde van de dataverzameling bij bedrijven in de industriesector van Curaçao. In 2024 was er al een enquête en nu wordt er gericht op huidige industrieactiviteiten, productievolume, werkgelegenheid, export, investeringen, belangrijke uitdagingen. En vanaf vandaag stuurt de bank een e-mail met een link naar de online enquête. Men hoopt dat er uiterlijk 17 november alle reacties binnen zullen komen. En de bank benadrukt, het duurt niet langer dan 10 minuten om de enquête in te voeren. En het onderzoek maakt deel uit van de inspanningen van de Centrale Bank om dataverzameling te versterken en beter inzicht te krijgen in de prestaties en uitdagingen van de productiesector op Curaçao. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Eddy van Maren gaf afgelopen vrijdag een persconferentie aan de Caribische pers. Nou, dat was 2 dagen na de verkiezingen. Zijn partij, de BBB, is van 8 naar 4 zetels gegaan. Dus voordat we gingen praten over de ontwikkelingen hier in het Caribisch gebied, vroegen we hem hoe hij terugkijkt op de verkiezingsuitslag. Maar ook over de verkiezingen op de BES-eilanden, want vooral bij Sint-Eustatius gingen heel weinig mensen stemmen. En de gezaghebber van Sint-Eustatius, mevrouw Alida Francis, die liet weten dat zij hoopt dat politieke partijen meer aandacht gaan geven aan hun partijprogramma voor de bewoners van de BES-eilanden, zodat mensen beter op de hoogte zijn en er in de toekomst meer gestemd gaat worden. Kijk naar de reactie van de staatssecretaris, die eerst dus reageert op de Nederlandse verkiezingen. Hoe kijkt u terug op de uitslag van de verkiezingen? Ja, we hadden natuurlijk liever een paar stemmen meer gehad, maar we hebben wel laten zien dat de basis van onze partij staat. En wij hopen dat we
de coalitieonderhandelingen krijgen en wij gaan zien waar we daarin terechtkomen. Ons past eerst even bescheidenheid. Maar gezien de uitslag wordt het nog een hele puzzel om weer een nieuwe coalitie te vormen. Maar we gaan het zien. Maar bent u beschikbaar als de BBB in de coalitie komt? Altijd. Zeker hiervoor. Goed zo. Ik heb één vraag nog. Op de BES-eilanden was het heel laag, hè? De opkomstpercentage van de mensen die daar kwamen stemmen. Dat is eigenlijk sinds 2010, maar nu vooral bij Statia rond de 10% is echt zorgwekkend, zou ik willen zeggen. En ik heb met de gezaghebber, die kent u ook, mevrouw Alida Francis, gesproken. En die zou willen dat de Nederlandse partijen iets meer moeite doen om bepaalde zaken naar het voetlicht te brengen aan de BES-eilanden. Niet door langs te komen, maar video's van 2-3 minuten in het Engels. Iets meer van de Nederlandse politieke partijen verwacht zij. Hoe kijkt u daar tegenaan? Is het zorgwekkend, dat lage opkomstpercentage? Ik vind het heel zorgwekkend, want ik denk dat een bepaald deel van de bevolking wel stemt en een groot deel van de bevolking die het misschien wel het hardste nodig heeft, niet stemt. En dat vind ik wel zorgwekkend. Er zijn veel mensen die zich misschien wat minder met politiek bezighouden en die de dag door hard moeten werken om een boterham te verdienen en om het hoofd boven water te houden. En ik denk dat juist die mensen het er heel goed aan zouden doen om te kijken van welke politieke partij hun ook in de Nederlandse regering zou kunnen vertegenwoordigen. En ik heb die oproep ook gedaan van mensen, laat je stem horen. Welke partij je ook stemt, maakt niet uit, maar laat je stem horen, want het is gewoon ontzettend belangrijk. Want als je een volksvertegenwoordiger in het Nederlandse parlement hebt, dan kun je daar ook op terugvallen. En die kun je ook bevragen en zaken onder de aandacht brengen, zodat ze daar ook bij het bestuur terechtkomen. Dus mijn oproep is echt van, doe dat wel. Ik heb de oproep van mevrouw Francis ook gehoord en ik zal in de richting van mijn partij ook zeker zeggen van dat we daar misschien wat meer aandacht aan zouden kunnen schenken. Het is ook een verantwoordelijkheid van de mensen zelf. Stemrecht is een recht, een belangrijk recht. En ik zou iedereen aanraden om ook gebruik te maken van het recht dat je daar hebt. Daarnaast vroeg collega Otti Thomas van de Amigo over de zorgen over de strijd tussen Venezuela en VS. Er wordt heel veel tussen de landen gesproken. Er zijn boten tot zinken gebracht. Er zijn mensen overleden. In hoeverre praat de Rijksministerraad van Nederland hierover? Zo vroeg Otti Thomas. Wij begrijpen dat daar zorgen over zijn. Nederland is op de hoogte van de Amerikaanse aanwezigheid in het Caribisch gebied. En dat betreft een nationaal aangestuurde operatie door de VS. Het Koninkrijk is hier niet bij betrokken. Defensie houdt de ontwikkelingen uiteraard nauwlettend in de gaten. En de lokale bestuurders van Aruba, Curaçao en Bonaire en ook Sint Maarten worden hier ook goed op de hoogte gehouden door BZ en Defensie. Want er was bijvoorbeeld een artikel in de Wall Street Journal waarin wordt gezegd, nou, Donald Trump heeft ook zijn oog op doelen op het vasteland van Venezuela laten vallen. Is dat dan een reden voor extra zorg? Nou, kijk, onze ministers van BZ en Defensie die staan in nauw contact met de Amerikanen. Op dit moment is er voor ons geen aanleiding om aanvullende zaken te doen. En iets heel anders, vanaf 3 uur vanmiddag is er een interview op de website van Extra, dat u kunt bekijken. Interview met Gerbert Kunst, de vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Hij geeft een uitgebreid interview van meer dan een half uur aan Gino Bernardina. En daarbij ging het ook over de verkiezingen en dan vooral over de mensen die op Curaçao, Aruba en Sint Maarten met een briefstem hebben gestemd. Maar het ging over nog veel meer. U ziet hier een klein fragment van het interview. Vanaf 3 uur vanmiddag kunt u het hele programma terugkijken. Zoals ik net zei in het papiermens, er is net de verkiezingen geweest in Nederland. Misschien leuk om daarmee te beginnen. De mensen konden ook hier op Curaçao stemmen. Hoe is het gegaan? Ik denk dat het heel goed is gegaan. We zijn heel erg blij met de opkomst. Het is fijn om te zien dat zoveel mensen hun stem willen uitbrengen. En we hebben op Curaçao bijna 1200 stemmen gekregen. Okay. Er zijn natuurlijk altijd mensen die wel een kans hebben, maar niet gekomen zijn. Maar dat vonden we een heel mooi aantal. Dus dat is bijna 74% opkomst. Opkomst, oké. Dus dat is heel goed.
En nu bent u ook wel benieuwd wat de uitslag Ja. is geworden. Nou, de belangrijkste partij, degene die het meeste stemmen heeft gekregen, is D66. Okay. En op de tweede plek stond bij ons op Curaçao VVD. En op de derde plek GroenLinks. Okay. En ik zie eigenlijk wel op de andere eilanden ook, want ik ben zoals u net zei ook verantwoordelijk voor Sint Maarten en voor Aruba. En Aruba had ongeveer 650 stemmen die uitgebracht zijn. Okay. En Sint Maarten ongeveer 175. 175. En dan zien we een beetje vergelijkbare beelden. Ja? Ja. Opkomst ook een beetje vergelijkbaar. Ja, dus ik denk dat het heel fijn is dat er zoveel belangstelling is om bij te dragen aan de democratie in Nederland. En dat doet mij natuurlijk heel erg goed in mijn rol. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want het dodental in Jamaica is gestegen. Naar aanleiding van de verwoestingen op het eiland door orkaan Melissa. Er zijn nu officieel 28 doden geteld. En premier Andrew Holness die zegt dat er aanvullende meldingen zijn van mogelijke dodelijke slachtoffers die nog moeten worden geverifieerd. Het is de zwaarste storm in 90 jaar die op Jamaica aan land kwam. Het trok verder een verwoestend spoor door het Caribisch gebied. In Haiti zijn minstens 31 mensen om het leven gekomen, waaronder 10 kinderen. Maar de verwoestingen in het Caribisch gebied tot nu toe zijn in Jamaica het grootst. Er waren gedeeltes van het land volledig kaal geslagen, wat betekent dat alle elektriciteitskabels, bomen, planten, alles is weg door de orkaan. Talloze huizen, ziekenhuizen, bedrijven en andere gebouwen zijn zwaar beschadigd of vernietigd. We houden het voor u in de gaten. Afgelopen vrijdag, ter solidariteit met de bevolking van Jamaica, liet op verzoek van minister-president Pisas de lichten van de Emma-brug, die symboliseren de vlag van Jamaica, om te laten zien dat Curaçao meeleeft met de bevolking. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.